Hey mensen, top dat jullie bekijken. We zijn al een paar weken bezig met een oude Russische auto die we bij iemand uit zijn tuin hebben getrokken en hier in de werkplaats hebben binnengeduwd. Het is de bedoeling dat hij natuurlijk binnenkort weer kan gaan rijden, maar we moesten eerst een heleboel laswerk doen en we zijn nog niet klaar, want we gaan deze keer de onderkant lassen. Ja, Dirk. Ja, nu wordt het echt spannend, hè? Ja, wat vind je er zelf eigenlijk van? Nou, ik vind hem wel cool uitzien zo. Ik vind dat hij zo moet blijven. Ik vind hem zo ook wel stoer, ja. Ja. Dit is wel gewoon echt een Jeepers Creepers auto. Wij hebben net even staan braadslagen, want we willen hem dus op zijn kant leggen. Dat gaan we met een heftruck doen. We gaan daar een bandje rondmaken. En dan gaan we hem optillen hier aan deze kant. En dan hopen dat hij niet meteen op zijn kop gaat liggen en door de muur heen rolt. Nou ja, dat op zijn kop is niet zo erg. Maar we kunnen er wel goed bij. We kunnen lekker onder de voet lassen. Ja, precies. In plaats van onderhand. Laten we het hopen dat dat gebeurt. Ik vind het een spannende operatie, Dirk. Ja, dat moet lukken zo. Hey, pas wel op voor mijn spiegeltje. We hebben ook alleen maar aan deze kant een spiegel. Ja, we hebben daar dus wielen neergelegd. Want daar gaat hij op liggen met zijn wielen. Hopen wij. Want anders gaat hij namelijk liggen op zijn deur. En dat zou dan jammer zijn. Die banden, daar gaat hij met zijn dak op liggen. Of zo. Je hebt het allemaal al uitgerekend, toch? Uitgerekend en het zou mis kunnen gaan. Oh, ik kan het zeggen, het kan niet fout gaan. Het kan niet goed gaan. Ik weet, het enige ingrediënt wat wij nog missen aan deze grote ramp die dadelijk gaat gebeuren, is de heftruck. De heftruck, ja. Ja, stiekem ben je allemaal aan het praten omdat je zenuwachtig bent. Ik wel. Maar laten we maar gewoon gauw beginnen. Ja. Nou, we moeten beginnen met de onderkant te lassen. Als hij nou tot los is, dan houden we dat werk allemaal niet hoeven doen. Ik heb ooit al veel beestennesten gevonden in auto's. Maar dit... Wat was dat voor vogel? De ratten hebben gewoon een gat in een kokerbalk gevreten en er een nest in gemaakt. Ja, hij ligt op zijn kant. Dit is niet best. Nou, ofwel. Oh, wat doe jij nu met die bezemsteel? Dit is leuk. Je hebt niet eens een scherpe schroevendraaier nodig hiervoor. Nee, dan doet dit ook prima. Ai. Oei, oei. Welke dorp? Nee, doe het niet. Laten we alles maar wegslijpen wat er enigszins rot uitziet. Ze hebben hem al eens vaker... Onderhanden genomen. Ja. Daar is alles een keer iets ingelast. Ik denk als we nou eens deze gewoon wegslijpen, dit en dit ook. Slijp die rotzooi hier tussen eruit en leg hier gewoon een koker 100-100 binnenin. Ziet er lekker uit. De wintervoorraad van Knabbel en Babbel. Het begint er al steeds minder rot uit te zien, dat wel. Kijk maar. Geen rotte plekken meer. Nee, inderdaad. Wel een heleboel loze plekken. Ja, dit is gewoon vakkundig hoor. Naar de keuring. Mooi. Niks aan doen. Nee, precies. Gewoon zo laten. Ja, is nergens rot. Ja, zo was het. Zo hoort ja, het. Ja, zo was het. Wie weet nou hoe zo'n oude Russische wagen eruit hoort te zien, joh. Zetten we hier een hoek in eerst. En dan deze ook dicht zetten. Ja. Nou, dan zetten we hier tegen. Daar zo. Ja, leuk aflassen. Zou het passen? Tuurlijk! Het ziet er wel goed uit. Dat hebben wij zelf gemeten. Dit zijn nieuwe dorpels. Even kijken of het past. Ja, ik denk het wel aardig. Ik kan dit er een beetje overheen zo. Dat is toch netjes? Je moet het een beetje op maat maken. En dan, goed, ik zou hem beter erin zetten. Hieronder. Ja, daaronder is mooi. Op deze plaat, want dit is veel dunner. Dan kunnen we er tegenaan kloppen. Ja. Ah, zie je straks niks meer van. Dat is waar. Beetje kit erover. Op thee. Ja. Hij is weer hard. En hard. Wow. Wow, knossen. Ah.
I love it when a plan comes together. Het kan altijd kapotter. Haha. Zo, deze is helemaal aangevreten. Dit is lekker hoor. Ziet er niet best uit dit. Joi, joi, wat een ellende. Gadverdamme. Nou, het is bijna klaar, dus ja, we kunnen we rijden. Heb je spijt dat we hier aan begonnen zijn? Ja, een beetje. Ja, kijk, dit is echt helemaal in stijl bij jouw B-stijl. Ja, dat wel. Maar eigenlijk moest het gewoon zo en dan zo, maar nee. Dit is veel te mooi voor. Ja, nou daar nog, hè. Jongen, jongen, daar is nog een klein gaatje, maar... Een klein gaatje noemt hij dat dan. Zeg maar, gewoon een gaatje zeg maar, van ongeveer de hele lengte van de auto. Ja, vooruit, nee, er is geen gaatje. Nee, er is niks. Hey! Ik ben blij. Heel het laswerk is klaar. Wat een ellende was dat zeg. Eén grote roesteratie. Twee nieuwe kokerbalken erin gelast. Daarachter nog een nieuwe koker gelast. Daar nog een stuk gelast. Hier nog vloerplaten erin gelast. Lossen, lossen, lossen. Klaar met lassen. Weet je wat we nou gaan doen? Woehoe! Remleidingen eronder knopen. Want hij ligt nou op zijn kant. Dan kunnen we er goed bij. Dus dan gaan we even eerst in orde maken. En daarna dan... verf er tegenaan blubberen. En terug op zijn wielen. En weet je wat het beste is? Kunnen we binnenkort rijden, want we hebben alle onderdelen. Bij wie heb jij dit gehaald? Wordt er verdiend ervan. Ja, hier horen wij een beetje droevig van. Ja, laat het zien. Dit is toch anders? Je kan zelfs op camera zien dat dit niet de goede remslang is. Kutzooi. Oké, Diesel. Doe je ding. Vreet hem maar op, die auto. Het is ook de schuld van Michiel. Ik vind wel, want die heeft het opgehaald. Ja, Michiel heeft het opgehaald. Nou, ik ga bellen voor die slang, want we moeten gewoon een andere slang hebben. Het plan is een beetje gewijzigd. Rijden dan wordt het nog niet, want de slangen zijn dus niet goed. En de nippeltjes zijn ook niet goed, dus ze kunnen de remleidingen ook nog niet persen. Dus dan gaan we maar spuiten en terug op zijn wielen zetten. Ja. Jammer. Nou, soms zit het mee, meestal zit het tegen. Lekker. De 3 seconden regel bij verf. Maar ja, kijk, let op. Ik heb hem nou gemengd. En als ik dadelijk de roerstok eruit pak, dan heb je 3 seconden lang een straaltje en dan begint hij te druppen. 21, 22, 23. Kijk, nou begint hij te druppelen. Dat was hem. Ja, en dan zou het goed zijn. Als hij nou te lang blijft stromen, dan moet je meer tinner erbij doen. Te kort, dan moet je er meer verf bij doen. Of je hebt te veel tinner bij gedaan, dus. Maar, oké, laten we kijken of dat klopt. Hè? Misschien klopt het wel helemaal niet. I'm your father. Hij is nou dus gespoten. En nu willen we alle naden nog gaan afkitten. En daarna nog een laag Vitak er tegenaan spuiten. Dat is een beetje een teer. Dan is hij wel goed beschermd aan de onderkant. Ja. Maar ja, de verf is nog niet uitgehard. Dus we kunnen nog geen kit er tegenaan plakken. Ja, wat gaan we nou doen? We hebben niet alle onderdelen om te rijden. Maar weet je wat we wel hebben? We hebben wel olie. En dat wil zeggen, als we hem terug op zijn wielen zetten, kunnen we olie in de motor doen. Benzine in de tank. Dan kunnen we hem starten zonder uitlaat. Yes! Starten zonder uitlaat is altijd beter. Dat vergat ik nog. Voordat we dat kunnen doen, moet hij wel even terug op zijn wielen natuurlijk. Ik gebruik de force. Ja, komt al hoor. Ja. Laten we toch maar gewoon de heftruck gebruiken. Zo, vonden jullie dat spannend? Nou, dat was nog niks. Want volgende week wordt het pas echt spannend. Want dan gaan we namelijk proberen te starten. Ik ben benieuwd. Hey, bedankt voor het kijken en tot de volgende.
Dat vindt hij lekker hoor.